Welkom allereer. Tje, er komen nog steeds mensen binnen. Ja, tje, de zaal is gelijk stil. Welkom allereer. Hele volle mensen als publiek. Nou, dat is echt net verwonderlijk, want de installatie van de naaierieën, ja, dat doe je maar één keer in de fjouwerieën. Dus dat is een heel bijzonder moment. En de heel volle familie, vrienden aanwezig wezen, partijgenoten. Hartstikke leuk dat je maar al je bent. Mensen die nog een plakje ziekje. Ja, dat wordt steen ben ik bang, want ik zie al mensen steen. Maar ja, dan is er in ieder geval nog rond. Hè? En ik hoop dat je met haar achterrekken goed volgje kennen. Want ze zetten al de hand achter de eren, dus dat betekent dat ze mij jaren. We hebben weer een bijzondere vergadering, juist er al natuurlijk, maar nou weer. We hebben ook een agenda, maar voordat ik Safia ben, open ik de vergadering mijn gebed. Dus dat zul ik als eerste doen. Trouwe God, jou binnen de bewoner van al het leven. Jou is leefde en krijgt. Wij bidden jou om een zijne bij al het werk dat wij hier doen. Let u beseffen dat wij afhankelijk binnen van jou. Jou is wijsheid en inzag en let u zorgvuldig en betochtzaam wezen in uw handelen, in het voordeel van uw gemeente en haar inwoners. Dat bidden we jou om Christus wil. Amen. Dus dan vraag ik altijd formeel, de agenda die valt, kan ik die zo vaststellen? Ik denk het wel, want er staat maar één punt op en dat is de beëdiging van de tot de verkezen leden en steunfractieleden. Dus dat geven we dwan. En dat doe ik vanaf dat spreekgestoelte, dus dan ren ik daar even heen. Ik zit even, ja, papier lijkt er, dan hak ik alles. Ja. Achter leden van de bijna leden van de gemeente Rie en beste onwijzigen, het is weer een heel bijzonder moment, de installatie van de naaierieën. En als ik wat om mij heen zie, dan zie ik heel veel bekende gezichten, maar ook nieuwe gezichten. En dat maakt het natuurlijk ook weer speciaal, want we starten maar echt een nieuwe periode. En we gaan zelfs een nieuwe partij erbij, de BBB. Dus ook de samenstelling van de Rie is verloren. Even los van de zitten, die natuurlijk ook verschoot zijn. En de nieuwe rietsleden wil ik even speciaal zeggen van welkom. Want van Jim is het een nieuw vak wat je leren. Je gaat misschien wel vaker hier op de tribune zitten. Je gaat wel eens zien hoe het je gaat. Maar je zult nou echt ondervinden wat het is om rietslid te wezen. Dat zal ik even wennen wezen. Maar ik hoop ook dat je hem nieuwe ideeën inbrengen, frisse ideeën. Vragen stellen zullen. Waarom gaat het zoals het gaat? Want als na je meest keer vaak mooi even maar een frisse blik naar Sjun en dan zien we echt naar je uit. En ik wil je hem echt een advies, Jan, een tip. Neem echt de tijd om kennis op te doen. Het is een organisatie op zich, de gemeente. Hoe werkt het? Vreeg je gewoon. Zet al de instrumenten in, broek dat. En als je denkt, hoe zit het nou, waar moet ik wezen? De griffies zit altijd van je kleer. Mijn doos zit altijd van je iepen, dus dat moet helemaal goed komen. Maar ook de mensen die hier al langer zitten als rietslid of als wethouder en nou ook als rietslid. Dus je bent natuurlijk betoefd, je weet hoe je werkt, je hebt kennis van dossiers, je weet precies hoe die besluitvorming tot stand komt. En dat is natuurlijk ook heel wichtig, want dat is een mooie balans met de nieuwe mensen. Maar ik hoop echt dat je hem hier besteedt voor de nieuwe ideeën. En dat je net denkt, ach ja, dat hebben we al zo vaak die en dat weten we wel. Doen we net meer, hebben we al bezocht. Probeer er ook weer op nij in te staan. En het is een frisse start, maar en waar. En we beginnen weer op nij. En Jim als voltallige gemeente, die heeft natuurlijk een heel wichtige rol. Je bent net alleen nog volksvertegenwoordiger, wat een hele belangrijke rol is. Je bent het stem van het volk, van alle inwoners van Dansemerdeel. Maar je stelt kaders voor het college. Je controleert het college. En je hebt ook budgetrecht. En al die rollen ga je hem vervullen. Nou, daar zullen we je hem ook bij helpen, hoe je dat doet. Maar het is wel heel belangrijk dat je hem die rollen goed vervullen. En wat is goed vervullen? Dat is dat je dat transparant doet. Dat je dat altijd in het algemeen belang doet. Want ja, je bent wel volksvertegenwoordiger. Je doet het voor die inwoner die misschien klachten had. Maar het is altijd belang om te bedenken, is dit in het belang van alle inwoners? Of wil ik nou het loopjongetje voor die ene inwoner?
Of is dit voor meerdere inwoners van belang? En die afweging mag je altijd maken. Want anders kun je ook in situaties komen die minder handig zijn. Dus integriteit, voorbeeldgedrag, het bespreken van dilemma's in een fractie, maar ook met de griffie of met mij, je erbij. En natuurlijk luisteren naar waar, dus respectvol wezen en mijn waar altijd in oorlis blijven. De komende weken zullen echt spannend wezen, coalitieonderhandelingen, je zit er nodig in de verkenning. De eerste gesprekken binnen al je west. En dat is natuurlijk super spannend. Ik wens je hem er heel veel wie ziet en constructiviteit bij. En dat echt een voorbeeld was, maar hoe je hem dat door gevarus inwenst. Dat hij er echt naar Shemai en denken, hé, daar heb ik vertrouwen in. Dat is een gemeentepolitiek. Zo willen wij dat het je gaat. De rietsperiode die Varus leidt is net alleen nog vernijend omdat Jim naai ben, of voor een gedeelte naai ben, maar ook omdat we het oorstdwang in. Het eerste plakken waar we oorstdwang in is dat we meer heidagen zullen organiseren. En sommigen denken heidagen, maar we ook nog maar waar de hei op, we zijn gewoon ontwerkjeren. Ja, je bent hier ontwerk, maar het is juist werk waar het heel belangrijk is dat je een waar kennen, dat je een waar ek respecteren. En dan is het echt belangrijk dat je een waar eens moedje in een orenomjouwing, dat je echt eens maar een waar een soort college krijgen of dingen uitlezen krijgen. Want politiek, natuurlijk, het kan soms hut wezen, je moet echt in een stootje kennen. Maar het is echt wel heel belangrijk dat je een waar heel litten en dat je een voorbeeldrol hebt. En als je een waar kennen, politiek is gunnen, dan kom je heel wat verder. Dus dat geeft het wel mijn waar. Ik zit er naar uit om je hem echt beter kennen te leren. Maar wat we echt verhoren, we zitten nu nog in deze setting, maar dat is de laatste keer. Want we gaan de boel verbouwen hier, ook voor de mensen hier op de tribune. Het gaat al hier oorsburren. Nou, dat blikt het aan ze vanzelf, dat ga ik net al hier uitlezen. Maar wat ik wel vertellen wil is dat we echt de rietsvergadering, is nou openierend en besluitvormend in hier, dat gaan we opsplitsen. Dus we gaan een jongen openierend en een orenjoene besluitvormend. Dus dat wordt een hele orenstructuur, maar ik zit er wonnen uit. En ik denk echt dat dit het mooie moment is, want het is voor u alle en mij, ook voor mij, voor de Griffie. Dus we moeten helemaal op nij leren hoe doen we dat mijn waar, hoe werkt dat. Dus de nije riesleden hoe ik net te denken, oh jee, de rest weet het wel en wij net. We weten het alle en nog net. Dus dat wordt, denk ik, heel mooi hoe we dat wangen. Maar kortom, we gaan drokke periode voor de boeg. Coalitie, heidagen, nieuwe manier van vergaderen. En ik hoop dat je het heel erg naar de zin gaat zullen. Dat die fjouwer hier voorbij vleren. Ik denk dat het sneller gaat dan je nou verwacht je misschien. Maar bovenal wees ik je wie ziet, heel veel energie. En God zegent haar bij deze eervolle en verantwoordelijke taak. En we kunnen oer tot de beëdiging, de officiële beëdiging. Want juster hebben we al de commissie geloofsbrieven hoorn. Dat is de commissie die onderzoekt of je hem alle jaar wil wettelijk treden kunnen tot dit ambt. En dat kan. En de win geen bezwieren. Dus wij zullen zo'n rietsleden installeren. En 14 type fractieleden. Dus het zijn 31 mensen die de eed of de belofte aanlezen zullen. In het Nederlands of het Fries. Dus het betekent dat we zo'n groepen hebben. Want we doen het even in groepen. En dan moet je wel zelf natuurlijk de eed of de belofte uitspreken. Maar dat betekent dat ik maar zo'n keer de tekst van hoef te lezen. Anders moet het 31 keer. We zijn nou, dan weet je het echt wel na 31 keer wat de tekst is. Dus zeg je het wel. Maar ik naar voren ga. Het eerste groepje, ik zal het er even bij pakken. Dat zijn de rietsleden die de eed dwan willen in het Fries. Van de BBB Peter Reitsma. CDA Hilbrand Visser, maar die is er nog net. Dus nou, dan doen we het even nog eens. Hilbrand is er nog net, die komt later. Dan doen wij de eed in het Fries aan ze even, want dan kan het in één keer in de groep. Ja. Ja, nou we doen gewoon de eerste eed in het Nederlands. Dat is geen probleem, want dat mag ik gewoon. Dan kan Hilbrand even zitten. Dat is denk ik voor hem ook wel fijn. We doen welkom Hilbrand Visser. Wij zullen correct tot de beëdiging gaan lekker zitten. We doen eerst de eed in het Nederlands. En daar hebben we 2 mensen die dat willen. Dat zijn Sietse Wiebinga van het CDA en Heerke Kooistra van de SGP.
En je mag je komen te staan van mij. En iedereen staan. Ja, iedereen mag daarbij staan gaan. Het publiek mag reed. Als ze dat willen, mag dat. Maar je mag echt wel zitten blijven. Want ons blijven een oren staan, hè? Ja. Nee, ik denk dat het... ik denk beter is dat het publiek zitten blijft. Sorry. Want... dit wordt wel eventjes en sommige mensen kunnen het staan en dan die zien dan echt niks meer. Dus dat is denk ik net zo handig. Dus als je hem zitten blijven, gaan deze mensen staan, dan komt het helemaal goed. Nou, wat je hem steeds matte, dat weet je hem. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. En dat mag je hem antwoordje op de tekst als ik die lezen ha. En dan kom ik daar. Nee, ik mag je staan natuurlijk voor de... Ik mag je steen blauw. Ik ben wend altijd voor de meeste systemen. Ik blauw je maar even steen vanwege de camera. Ik zweer dat ik, om tot lid van de raad benoemd te worden, rechtstreeks nog middelijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik, om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks nog middelijk, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik zweer dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als lid van de raad naar eer en geweten zal vervullen. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Dank u wel. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Dank u wel. Nou, zo doen we het. Nou had iedereen even in de gaten hoe dit werkt. De kop is er al. En we wien bij de Eet in het Friesk. En dat moet nou wel lukken, toch, Visser? Jo binnen, jo ha even zien hoe het kan, jo ha even land. Ja, dan heb je een goede reden. Dus geen enkel probleem dat je wat letten wien. We hebben een grotere groep voor de Eet in het Friesk. Van de BBB, Peter Reitsma. CDA Hilbrand Visser, Klaas Houtstra van het CDA, Jouke Verderma en Jan de Jong van de ChristenUnie, Kees Wielstra van Gemeentebelangendansmodel en Romy Kempenaar van Sociaal Links. Wil je hem allereer hier voor mij komen te staan? Je mag wel een beetje die kant op. Ja, naar rug. Ja. Ja man, ben je hem er klaar voor? Mooi. Jim dan de Eet in het Friesk. En dat antwoord je mij, Savier helpen mij God almachtig. Ik zwaar dat ik, om ta lid van een rie beneemd te worden, streekrucht nog middelijk, onder wat namen of wat verleg je ik, hokkerjeft of geunst dan ik joen of ontjitten ha. Ik zwaar dat ik, om eerd in dit ambt te dwaan of te litten, streekrucht nog middelijk, hokker geskink of hokker ontjet dan ik, oornomen ha of oornemen zil. Ik zwaar dat ik trouw wezen zil onder groenwet, dat ik de wetten nakomen zil en dat ik mijn plichten als lid van de rie in alle oprechtens vervolgen zil. Peter Reitsma. Klaas Houtstra. Jouke Verderma. Jan de Jong. Romy Kempenaar. Kees Wielstra. En Hilbrand Visser. Mooi, dank u wel. En nou, oren kan iedereen natuurlijk even de hand schudden, dat snappen je hem. Maar dat doen we helemaal rond eind. Dan moet ik even zien.
Het volgende groepje dat doet de belofte en dan in het Friesk. En dat ben de fjouwer van de BBB, Joke Postuma, van de FNP, Tieme Heringa, Sociaal Links, Heiko Plantinga en van GBD, Ferry van der Ploeg. Wolle Jim, hier komen te staan. En Jim zei ze dat verklaar je en ontjet ik. Ik verklaar je dat ik, om ta lid van een rie beneemd te worden, streekjoch nog middelijk, onder wat namen of wat verleg je ik, hokke jeft of geunst dan ik joen of ontjetten ha. Ik verklaar je en ontjet dat ik, om eert in dit ambt te dwaan of te litten, streekjoch nog middelijk, hokke geskink of hokker ontjetten ik, oornomen ha of oornemen sil. Ik ontjet dat ik trouw wezen sil onder groenwet, dat ik de wetten nakomen sil en dat ik mijn plichten als lid van de Rie in alle opdrachtens vervolgen sil. Ferry van der Ploeg. Dat verklaar je en ontjet ik. Tieme Heringa. Dat verklaar je en ontjet ik. Joke Postuma. Dat verklaar je en ontjet ik. Heiko Plantinga. Dat verklaar je en ontjet ik. Dank u wel. Ja, de rest van de rietsleden. De rietsleden die nog net west zijn, die doen de belofte in het Nederlands. Dat ben Joran Jager van Gemeentebelangen, Theelise Kooistra-Roorda van Gemeentebelangen, Hilda Zwart van Sociaal Links en Alice van Weperen van Sociaal Links. Je mag je komen te staan. Je mag wel een beetje die kant op. Ja, nog een beetje. Ja. Ja, als je, dan is het mooi in het midden. En Jim zei ze, dat verklaar en beloof ik. Ik verklaar dat ik, om tot lid van de raad benoemd te worden, rechtstreeks nog middelijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik verklaar en beloof dat ik, om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks nog middelijk, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik beloof dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als lid van de raad naar eer en geweten zal vervullen. Mevrouw Kooistra. Dat verklaar en beloof ik. De heer Jager. Dat verklaar en beloof ik. Mevrouw Zwart. Dat verklaar en beloof ik. Mevrouw van Weperen. Dat verklaar en beloof ik. Dank u wel. Ja, dan hebben we alle rietsleden hoor. Maar we hebben ook nog 14 steunfractieleden. Dus dat is nog een hele groep. Ik hoop dat die alle hier ergens op de tribune zitten. Maar die doen we ook in groepjes. Er zijn nog 3 groepjes. En de eerste groep is de eet in het Friesk. En dat zijn 6 meisken. En je mag als je namen jaren, je wil hinnen komen erin. Sjoerd de Vries van BBB. Johannes Posma van het CDA. Volkert Smit van de ChristenUnie. Anne van der Wij van de ChristenUnie. Dirk Holwerda van de FNP. En Gerrit Visser van de SGP. Je mag wel een beetje die kant op? Ja. Helemaal goed. Jem dan de eet in het Friesk. Nou, je haal even Sean hoe het gaat. De tekst die ik voorlees is heel iets beetje oors. Maar wat Jem zei is dat weer helpen mij God almachtig. Ik zwaar dat ik als lid van de stiepenfractie
streekruch nog middelijk, onder wat namen of wat verleg je ek, hokker jefte of geunst dan ek joen of ontjitten ha. Ik zwaar dat ik, om eert in de functie van lid van de stiepenfractie te dwaan of te litten, streekruch nog middelijk, hokker geskink of hokker ontjet dan ik oornomen ha of oornemen zil. Ik zwaar dat ik in deze functie trouw wezen zil onder groenwet, dat ik de wetten nakomen zil en dat ik mijn plichten als lid van de stiepenfractie in alle opruchtens vervolgen zil. Sjoerd de Vries. Xavier, help me God almachtig. Johannes Posma. Xavier, help me God almachtig. Anna van der Wij. Xavier, help me God almachtig. Volkert Smit. Xavier, help me God almachtig. Dirk Holverda. Xavier, help me God almachtig. Xavier, help me God almachtig. Dank u wel. Gerrit Visser. Xavier, help me God almachtig. Dank u wel. Je gaat goed zijn. Ja. Zij gaan even rustig zitten. Dan hebben we het volgende groepje. Dat zijn de steunfractieleden die de eed in het Nederlands al lezen. En dat zijn de fjouwer. Van de BBB Roel Dijkstra. CDA Wietske Raap Dijkstra. Van de SGP Niek Egas. En van Sociaal Links Titia Groenhof. Je mag hier al hierheen komen. Nou, de eet in het Nederlands en Jim zei ze, zo waarlijk helpen mij God almachtig. Ik zweer dat ik als lid van een steunfractie, rechtstreeks nog middelijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik in de functie van lid van een steunfractie, rechtstreeks nog middelijk, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik zweer dat ik in deze functie getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als steunfractielid naar eer en geweten zal vervullen. De heer Dijkstra. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Mevrouw Raap Dijkstra. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De heer Egas. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. En mevrouw Groenhof. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Maar is nog eens zo waarlijk helpen mij God almachtig. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Helemaal goed, dankjewel. Ja, dan hebben we nog één groepje, dat zijn nog 4 steunfractieleden. En die doen de belofte in het Fries. Dan hoop ik echt dat ik iedereen een hoorn heb, maar dat zal vast zo wezen. En die 4, dat zijn van de FNP Ansje Richt Hoekstra Rijtsma, van gemeentebelangen Ido de Vries, Gaats de Vries van gemeentebelangen en Gerry van der Meulen Jansma van Sociaal Links. Je mag je al naar voren komen. Je hebt geen gelijk al goed steen. Je hebt natuurlijk al die voorbeelden al gehoord, dus dat gaat vlekkeloos. De belofte in het Fries en Jim zei ze, dat verklaar je en ontjet ik. Ik verklaar je dat ik als lid van een stiepenfractie, streekjoch nog middelijk, onder wat namen of wat verleg je ek, hokker jefte of geunst dan ik joen of ontjetten ha. Ik verklaar je en ontjet dat ik om eert in de functie van lid van de stiepenfractie te dwaan of te litten, streekjoch nog middelijk, hokker geskenk of hokker ontjetten ek, oornomen ha of oornemen zil.
Ik ontjit dat ik in deze functie trouw wezen zal onder Groenwet, dat ik de wetten nakomen zal en dat ik mijn plichten als lid van de stiepenfractie in alle opdrachtens vervolgen zal. Mevrouw Hoekstra-Reitsma. Dat verkleer je en ontjit ik. De heer De Vries van gemeente Belangen, Gaatse de Vries, ik het samen zeggen, want anders ben we in de war. De heer Gaatse de Vries. De heer Ido de Vries. En mevrouw van der Meulen Jansma. Dat verkleer je en ontjit ik. Dank u wel. Ja, dat gaat in no time. Dan ben we jij ook verder. Dan hebben we iedereen hoorn. Ik zie echt niemand opstaan van, hé, ik ben 14. Dus we gaan echt werkelijk alle 31 mensen hoorn. En dat is natuurlijk fantastisch. Want daarmee hebben we nou een nieuwe rie en nieuwe steunfractieleden. Sommigen zijn ook al bekend, maar er zitten hele volle nieuwe bij. Dus dat is heel erg mooi. En we gaan even de gelegenheid natuurlijk om iedereen te feliciteren. Er is koffie, gebak. Maar we gaan natuurlijk ook net de meesten met lege handen huis gaan letten. Dus wij hebben voor alle nieuwe leden, wat je me hier al steensje, dat is een fruitboompje. Want wij zijn, ja, we moeten iets symbolisch, iets wat bloot, waar je nog eens even bij stilstaan kunnen. En een biemke, ja, als je dat met goed wortelen wijzen, nou, je bent natuurlijk goed wortelen in dansenmodel, maar een biemke, ja, dat had ik aandacht nodig, moet soms even snoeid worden, maar je moet vooral heel veel geduld hebben en wat leefde, en dan kom je een heel eind. En dat is in het rietswerk natuurlijk net oors. En als je werk goed doet, dan gaat dat bloeien, dan zul je ook je werk zal vrucht dragen en hopelijk is dat ook, nou ja, dat is echt je doel natuurlijk, dat dat onze inwoners ten goede komt. Dus dat biemke bij je in de tuin of in een pot, op een plees of wat dan ook, ergens bloeien mij, dat je nog eens ronddenken aan deze joen, aan wat je beloofd hebt. En ja, dat je inspireren mij. Dus je krijgt er al hier eentje mij, al hier een orensoort, want je bent ook al je verschillend, dus je karakters zijn verschillend, de biemkes zijn verschillend, dus het zal een verrassing wezen wat het wordt, maar het wordt vast mooi. Krijg als deze rietsperiode. Dus van harte gefeliciteerd. Ik sluit deze vergadering af en dan kunnen we feest vieren. Tot zo.